Dia vino ben confutang, vi osono dia na krong. Vi ben bona wakondre fu wakanomo, na baka wiki sida osona he. Vi kisi pardon, na vibunta talo vivi. Gronta pu ano ben confutang, emosono dia na grong. Abegona wakondre fu wakanomo, sotrawandeko en sotrawandeko. Dood. De dood. Wat gaat er je om als je dit hoort? De meeste van ons vinden de dood eng en willen het liefst niks ermee te maken hebben. Maar toch zijn er mensen die bewust hiervoor kiezen. In deze aflevering van Deditori praten we met de dragers. De dragers van stad en district over hun ervaringen. Hun ervaringen met de dood. Wie is een dragemang? Faye doet rong dragemang. En pe avroko disikmopo. Bewust. Op de eerste plaats, ik hield gewoon ervan. En op de tweede plaats, dat het een roeping is door God gegeven aan mij om dit te doen. Om toch vandaag de dag te behouden hier op Beersheba. Dus dat was een roeping voor mij. Had ik dat niet gedaan, hadden wij vandaag aan de dag misschien geen dragersvereniging meer op Beersheba. En ik ben trots daarop dat ik het ervan hield. En ik heb het bijgehouden tot de dag van vandaag. En tot de dag van vandaag, wat ik nu wil doen, is dat ik het nu wil overdragen aan de jongeren. Want je zegt het zo, wat je hebt gekregen van oudere mensen, moet je behouden. En dat heb ik tot de dag van vandaag behouden. Vanaf die dag dat ik ben begonnen op Meursweg was mijn binnenaantredingsdag. Dus ik heb daarna heb je toch een stage, maar ja, je noemt het eigenlijk geen stage meer, want als je zo'n lange afstand hebt afgelegd, dan ben je automatisch ingewijd, zonder dat een drager of de drager het doet. De persoon die je zelf brengt, weet je tenminste in van AI. Ik ben hoofddrager voor Vereniging Eendracht. En met Dauroko is hij 42 jaar ik ben. Telo Bonsani, dat je go joining. If you know lobbying, dat je no man joining. En if a dragi roko, dus dat je lobbying, je go joining. Dus je hebt met presiri, je loba presiri, je go joining. In Suriname doen vaak wilde verhalen in de ronde over begraafplaatsen en rare dingen die dragers allemaal meemaken tijdens de uitoefening van hun werk. Klopt dit? En hoe wordt er dan gehandeld? Er is toch wel wat gebeurd hier tijdens het uitvoeren van mijn job hier op de begraafplaats. En vond ik wel vreemd, want het was ook de eerste keer dat het gebeurde. Maar niet onder leiding van mij, onder leiding van meneer Bruining toen. En ik was de tweede man van hem en we moesten een lijk dragen naar achteren en plaats van die draagbaar op de grond. Ja, je viering, maar je wenkt de brada, dat de brada schrijft voor Sansak. Want deze schrijft wenkt dat want zijn no boom. Dat heeft nou een chasing we zingen. Of we change het systeem. Die ze kan vissen dat ik heb. Da. We takken ook toe. Da. Hij hoor. If you tak iwan sani de dape atranga de sabida je kika go bakatoro. Want de sandat je miti. Er gebeuren vreselijk veel rare dingen. Maar dat ga je nooit prijsgeven aan de buitenwereld. Je neemt het mee, je gaat thuis en je gaat met jouw vrouw onderhandelen hierover. En tot daaraan toe. Voor de rest geef ik niemand prijs wat ik meegemaakt heb of wat dan ook. Want je hebt een eed afgelegd. Horen, zien en zwijgen. Ik ben met Boertof Sani. Waar ik zelf geen aflegger was.
Ik wil doen tof voor ook. Tof. Ik wil niet meer over praten, want mijn eigen neef ben naar in heilig hier begraven. Die handgranaat van waterleider. Toen was ik nog geen aflegger. Maar er waren toen weinig mensen. En toen ik kom naar mijn comité-geval, een van die afleggers, die kwam bij me. Bertus, ben je in staat te helpen? En ik zei, ik ben in staat te helpen. Hij zei nog aan de politiecommandant van toen die op standerij was. Dat was meneer Manster. Laat deze man doorlopen, hij gaat me helpen. En toen ik binnenkwam, het was verschrikkelijk. Het was echt niet mooi, maar ik heb toch de moed gehouden. Maar zo'n ding is toch gevaarlijk. Want daar komt er scoren. Dat raad al taki. Je put er allemaal de man te kan gewoon zijn weer doen voor de man die bezig is dansen. Maar die kan denken kon je no, kon ik kaberen. Als hij de man dus naar wonder in de plaats begrijp je dus de bezig zijn dat altijd en alle die. Dus het gaat wel, we mogen niet klagen voor, maar het gaat. Wel voor bang, nooit van mijn leven. Vrede, next no de vrede na ina de des Uroko. Next no de vrede na vecino ga inito. Next, het moment dat je kiest om daar te gaan, moet je alles verwachten. Hoe bereidt een drager zich voor op zijn werk? Welke handelingen pleegt hij voordat hij onder de draagbaar gaat? Nadat ik geleverd heb, wordt het lijk opgebaard in de grote aula. En dan komt de predikant. Ik weet niet hoe laat. Maar dan gaat hij zijn dienst houden. Na de dienst gaan de dragers overnemen. Teodoro Afonso, wat moet tradities aan we doen? Voordat we uit dat we vertrekken. Toen kom baga, dan zijn baga. Nou, alles aan zit Ik bereid me vanaf thuis. Want ik weet van dat er beri is en ik weet dat ik genoeg mannen moet hebben om het werk te doen. Ik kom, ik koppel met de dames of met de directeur van kantoor of ze bellen me van meneer Plein. U hebt beri vandaag, het gaat om 1 of 2, dan weet ik precies wat ik doe. Om eerlijk te zijn, ik ben een eenvoudig persoon. Ik heb nooit zitten nadenken of nooit gaan zitten kijken wat ik eerst moet doen voordat ik moet werken. Ik zeg alleen maar één ding. Wanneer de tijd zover is, ik heb ervoor gekozen, wanneer de tijd zover is, moet ik mijn werk gaan doen en ik moet het goed doen. Punt. Zoals vandaag heb ik afmeldingen van die dragers, bijna 4 dragers. En ik weet niet straks hoe ik dat doe, maar ik heb toch een paar dragers gevraagd om bij te helpen op de begraafplaats. Dus dat doe ik wel sowieso. Dat van hieruit, ik heb de voorwerk, dan heb ik een kassie. Dat ik moet de orkest kan de solis uit delen met hem. Dan ik kom, tegen die naar die kom, dan we pura kassie pot de baka. Dan we ook een baka. Dan we ook een baka mooi laten zien, want miskeel, want if iskeel dat de kootaki, tide. Dat de dan kootaki, uit delen naar kassie. Zie pura ja miskeel baka, want dat bij kom baka. Zo'n sapek mo bo. Ja, hij kon lek maka. En je kan kesta de na zo'n fasie. Dus altijd dan. Skeren baka zetten mooi enzovoort. En midden dat hem kesten mooi alles aan in dat. Ik kan go bossen in ons meer met die. Ja, ons meer met die. Maar meer was aan one day, dan kon je er nooit meer. Zijn er trefels waarmee de dragemang rekening moet houden? Waarom is dit beroep zo mysterieus? Dus dit is dat je moet vrede. Zolang je doet de conditie, dan moet vrede next. Libis pas er dan moet vrede. Wat daar ook een beroep voor, dit heb ik gemaakt. Dus ja, wie. Zo'n in vrede, maar je bent ook mens. Het kan dat zijn, want dichtbij zijn de familie voor jou, die go. Dat toch, in een Libisma, je hebt even stil ook toe voor Luku. Maar dat aan de vrede, want we zijn allemaal mensen. Je is door je Luku taki, het is haar beurt, het is zijn beurt. We staan allemaal in de rij. Want tegen Luku de lijken auto's zijn komen. If je look at my bij de wagi dat die leeft ook niet meer, maar de wagi deed het. De wagi rijdt het. Dus je bent toch een beetje voorzichtig en dan ga je dingen, je leert aan de ruit. Nee, ik ben vrede bisma, ik ben vrede. Maar de vader de kom, potade de tida kasi, dat die de nesle mesri, die als een isa idee lang aan mesri.
Kishin pour mi presi. Ja, mi sansa meta matrasi no de na so meteke. Ja, meteke de kwa mi bedi. Na mi kukru dra pala sa mi body kapalis da. Temo gwa de no orkest, na me pour mi san pot in mi kasi. Dat hij die ben vrij, ja, die heeft kwam. Dat ben voor of kerstvoetbal. Een vrouw benaderen en die vroeg me van ik was drageman. Die vroeg me als eerste van ben je niet bang? Ik zei van nee, waarom zou ik bang moeten zijn? Het is gewoon een roeping. En als je roeping gekregen hebt van de Heer daarboven, kan je voor niets bang zijn. Hij begeleidt je. Dus dat zei ik ze altijd. En mijn vrouw had nooit een vrees daarvoor. Trefu in a draaien maar ook. Meneer Joao trefu de dat weer. Met trefu in a draaien ook te met afspraken aan man. Is om op tijd te zijn. If ik kon dat na met trefu wat dan jaji se kwa daku. Hier op de begraafplaats zijn er wel trefus. Ik ben het komen aantreffen, maar ik kan niet zeggen wat de trefus zijn, want men heeft me ook nooit verteld. Maar men heeft me geleerd van bepaalde dingen. Op de begraafplaats gebeurt zo en dit mag niet en dit mag niet. Maar ze hebben me nooit als meerdere gezegd waarom het niet mag. Deelt u de ervaring met ons van de eerste keer dat een kist op uw schouders werd geplaatst. En ook welke gebeurtenis tijdens uw werk u altijd bij zal blijven. Echt niet meer met die verstand dat was aan ota in mijn geheugen dat ik dis man vergeten en zo. Ik ga dat was aan voor de dragi. Temel luku voor de ma echa dragi no. Nanga de ma echa dragi fossi. Dat vind ik dat de mannen van toen professionals waren. De beetje dragi, echt dragi na fassi. Nu heb je dat, maar ik maak een los show na dragi dit en dat. Maar dat is mijn mening, na de man mag giden show en zo, want dat is ook commercieel momenteel. Maar er moet veel aan gedaan worden, want misschien, maar ik dragi zo, maar in minuten nou maar af, ieder is zijn eigen stijl. Ik behoud mijn eigen stijl, leg van mijn committing, de biggie man fossi, als revi stijl dat we weer door. Oké, want op Chisani, go veranderen, sabatje en veranderen, want je veranderen ik ook. Je mag go mee naar het ding, maar soms als drager te mij lukken bepaalde sani. Dan vraag ik me eigen af, want het wordt nergens zo op de plantage sani, als je de mij doet nou naar dit. Ik keur niemand af, let wel. Maar san is dragen, igotekas, maar is dragen naar het graf. Voorstel je ben aan de school. Tena berpe, gewoon naar wakka de bewakka. Maar door de jaren heen, singi eko aan in waardoor men plezier maakt, de mens schommel, het dans even. Heden ten dagen is het bassuinkoor naar een kouna, naar een biggie pokoe de man, wat ik afkeurt. Een bassuinkoor die past nog. Maar met kouna en alles soort sanitja. Ik keur die dingen af. Ik ga u eerlijk zeggen, keur het af. Het past niet bij het geheel. De maar beetje dan zo zingen die beko naar BRP. Net wat ik zei, wat bas heel kort kan pas. Maar wat ze nu doen, de maar beetje fossi, na gewoon zingen en de maar bego in de maat. En de Mabe waka volgens de voorloper op aanwijzing voor de voorloper. Als je nu vandaag aan de dag vraagt, kan je nou een korpsleiding, een dragersleiding. Waarom dansen mensen? Waarom doet men dit? Krijg je als antwoord minosabi. Maar je doet het. En als je het doet, moet je weten waarom je het doet. Eerste lees je naar een biggie mamicha. Naar de mami pot mina bakatiki. Eigenlijk, ja, mijn mama pura, allemaal liever kenmerk in de tenooite. Ja, dat nou een biggie van Michari. En als ik me, dat wat ik, ja, ik kan de vast niet. Dus dat moet ik toe. En van mijn belo basa altijd de meisje, mijn wakas klei was mij aan de massie. En toen ga ik zo dat, ik zie, pa, zijn de mij de ma is langer. Weet je wat mijn vader me zei? Ik vroeg nog, na de man, want als klein jongen
Was je niet bewust in Lobasan omdat de mijn dans go zo in Lobasan niet, de mijn dans go zo. En ik vroeg mijn vader een keertje, if not dit child. Mijn vader zegt nee. En dan ga ik jullie een vraag stellen, hè. Misschien weten jullie dat ook niet. Zo was hij als het naar asfalteren. Ten een foto heb de Santi passie. En als klein jongen wat ik heb ervaren, als je het de man bij want die alleen bij komen. Waardoor de man beetje bigi plas water. Dus de man bij komt de man nog meer ook naar water dat de man schwint weer zanga. De man komt, maar no de man de schwint gewoon no zo na de chading. Maar de man fosa water dat de bij komt. Die nu te was mij kon je dan nou dat de go. Aya de moro de look say dan de dansen de precies dan de niks van waar. Ik heb het niet ervaren hoor. Dus ik praat uit mijn ervaring. Welke impact heeft dit beroep gehad op het leven van deze humanitairen? Dat is een heel mooie vraag dat u gesteld hebt aan mij. En ik wil sowieso antwoord daarop geven. Sowieso antwoord daarop geven. Omdat het mijzelf is overkomen binnen een relatie van mij. Waar ik eigenlijk mijn relatie moest onderbreken nadat de mensen gehoord hadden dat ik drager was. Nee, taki afromo of oferi dat telkens je juist aan mijn laboratorie. Volgens mij tegen takam triki mi MP di mi dang. Mi MP zet ik balasani want ayere tak wawroko opo. Alasan zet ik soep mooi blaka. Ik heb een naam leren kennen en ik had er ook nooit gezegd dat ik drager ben. Ik ben dan thuis gegaan bij die dame. Ik heb me dan voorgesteld bij de ouders en ik was welkom. Ik was welkom, ik weet niet wat er is gaan gebeuren. En voor iemand is gekomen op de begraafplaats en men gezien heeft dat ik gekleed ben in een uniform. En vanaf die dag was het moeilijk. Was ik eigenlijk niet meer welkom. Dus daarom heb ik eigenlijk besloten dat ik dat gedeelte van vrouw, die traditie van die mensen, want bij de Boslankios is het eigenlijk zwaar. Heel zwaar, dat hebben ze heel zwaar, want als je in het werk zit, dan heb je eigenlijk geen zaak met ze om samen met ze in één huis te blijven. De drager is de laatste persoon die uw dierbaren naar hun laatste rustplaats brengt. Welke waardering krijgen deze heren? En is het wel wat het wezen moet? Ik vind dat ze wel een beetje meer gewaardeerd moeten worden. Ik vind niet dat we de waardering krijgen. Vroeger werd een dragerman gezien als iemand die niet geschoold is. Maar iedere 10 dagen hebben ze allemaal geschoold. En dat is het. De dragers krijgen de waardering eigenlijk niet genoeg dat ze eigenlijk moeten verdienen. Want zij zijn het laatst die eigenlijk het werk moeten uitvoeren hier op de begraafplaats. Wat moet er gebeuren zodat de dragers krijgen wat hen toekomt? Hoe kunnen zij op één lijn zijn met elkaar onderling in stad en district? Ik heb nooit problemen gehad met geen enkele drager, omdat ik me nooit mijn mond voorbij praat. En als het wat mij niet aangaat, bemoei ik me nooit ermee. Ik ga me altijd verwijderen. De dragemans, wanneer de tijd daarvoor rijp is om een plek op te eisen, is dat wanneer alle dragers één vuist maken. Wanneer we met z'n allen bijeenkomen en alle kleine problemen van de dragerswereld oplossen, dan denk ik dat we bij elkaar kunnen zijn, dat we één vuist zullen maken. En dat we de plek zullen veroveren die we moeten hebben. Bijna mijn jabos kopukba. Sang, ik hoor voor de bijiwang in Chibri, want je aben van nu doen. En als Sami hori, dat meetje de jongwang. Dus if de jongwang wat ik nu voor mij, dan zijn ze op een goede weg. Dat me tegen de jongwang. Mek de kies assistent van mijn administratie. Dan denk ik, oh go toch. Dia vino ben comfortang, vi osono dia na grong. Vi ben bona wan kondre fu wakanomo, na baka wiki sida osona he. Vi kisi pardon, na vi bunta talo vivi.
ano ben confutang, emosono dia na grong. Abegona wankondre fu wakanomo, so trawane